En vandaag zijn we onderweg met een DAF XF Spacecap in een FAW configuratie. En dat betekent bij DAF dat je een 4-assige motorwagen hebt, dubbel aangedreven met een actief meesturende naloopas. Dus 2 sturende assen, 2 aangedreven assen. Een spannetje zoals je dit ziet kan in Nederland mag dat met 50 ton rondrijden. Maar DAF zet hem internationaal in, dus we rijden nu met 40 ton in de ronde. En ja, het is weer wat anders dan een trekker opleggen. En wij nemen hem vandaag mee voor een uitvoerige rijimpressie. Auto met alles wat het huis biedt. En een ruime cabine, comfortabele auto. En ja, zo'n lange motorwagen rijdt natuurlijk altijd net even weer iets comfortabeler dan een korte trek. En ja, verder wat moeten we ervan zeggen? Het is gewoon een hele vlotte, moderne auto. Het is erg wendbaar, blijkt ook. Komt door die meesturende naloopas. En in dit werk, in de afzetbakken, kan dat van een heel groot voordeel zijn. Als je ook krappe boeren erven, maar ook op de bouw. Dan is het erg handig als je lekker wendbaar bent. En ja, dat is die.
Doei.